Deze pan heb ik nodig, want het is bijna herfst en dat vraagt om een lekker herfstig soepje. Namelijk preisoep met paddenstoelen. En die wordt lekker romig met slagroom. En ik ga croutons maken. Niet van brood, maar van aardappelen. Aan de slag. Ik ga maken preisoep met paddenstoelen. En wat heb ik daarvoor nodig? Vastkokende aardappelen, knoflook, prei uiteraard, groentebouillonblokje, gesneden kastanje champignons, bieslook, slagroom en maïzena. Heerlijk, we gaan een lekker romig soepje maken. Ik begin met de aardappelen. De schil houd ik eraan. Dus even kijken of ze nog een beetje schoongeboend moeten worden. Nou, die zien er hartstikke goed uit. Wel is mij net in mijn oor fluisterd dat het aardappelschilmesje ook een zijkantje heeft waar je kleine pitjes mee uit kunt halen. Nou, die zitten hierin. Kijk eens. Het is toch ongelooflijk. Zo. En van de aardappelen maak ik hele kleine blokjes. Brunoise, ook wel chic genoemd. Een beetje dobbelsteentjes voor de croutons. Ook ontzettend veel uren brunoise gesneden in mijn leven. Toen ik nog op de hotelschool zat en in chique hotels werkte en daar stage liep, dan waren dat de klusjes. Heel veel brunoise snijden. Hier fijne koekenpan, olijfolie, boter kun je ook gebruiken. Kijk maar wat je in huis hebt. Het is weer eens even wat anders dan broodcroutons. En die gaan in de pan. En dit is nu heel plain. Ik doe er alleen een beetje zout en peper bij. Maar misschien heb je ook wel rozemarijn in huis of tijm kun je er lekker bij doen. Kun je de croutons een beetje oppimpen of een knoflookje in de pan, kan ook. Zo. Ik begin een beetje op hoog vuur, een klein beetje goed aanbakken. Ik wil dat het lekker krokant wordt. En dan straks zacht vuur kunnen ze lekker een beetje doorgaren. Dan ga ik door met knoflookje snijden. Soep, heb ik ook al vaker gezegd, is zo ontzettend makkelijk te maken. Begin vooral altijd eerst met het fruiten van een knoflookje of ui, kan ook. Dan heb je gewoon een heerlijke goede basis. Knoflook, ik geef er even een klap op. Kijk, er zit het velletje meteen eraf. Minder pielwerk. Zo. Je denkt misschien, wat? 4 knoflookjes? Ja, ja. Maar die ga ik heel zachtjes laten sudderen. En hoe zachter je het vuur zet, hoe zoeter het eigenlijk wordt. Dan krijg je een beetje een milde smaak. Als je op hoog vuur gaat het verbranden, vind ik minder lekker. Nou, vind ik minder lekker. Dat vind ik gewoon helemaal niet lekker zelfs. Dus we beginnen met 4 knoflookteentjes. Lekker eens even een beetje laten sudderen in olijfolie. Olijfolie in de pan. Ondertussen even die aardappelcroutons. Die gaan erbij. Zet even zachtjes, hè? Ik zei het, zachtjes laten fruiten. Dan ga ik ondertussen de prei. Haal ik even het groen eraf. Zo. Om de prei te wassen, klein trucje, snijd ik hem 1 keer zo door. En dan nog een keertje. En dan kan je heel goed zo tussen alles komen met stromend water. Maar dan hou je nog wel even het kontje eraan.
hoef je geen vergiet te gebruiken, neem ik deze mee naar de wasbak. Snijd kleine stukjes. Ik wil niet te groot, want ik ga niet te soep pureren. Dus kleine stukjes prei. Prei aardappelsoep is ook echt een hele bekende combinatie. Dus ik vind het ook leuk dat we doen de aardappel in, maar op een andere manier. Net even met een twist. Maak er de croutonnetjes van. Zo. Kijk hoe het hier gaat. Ja. Kijk eens wat een mooie kleur. Vooral aan de schil. Daarom heb ik die er ook aan laten zitten. Wordt hij lekker krokant. Goed, dan gaat de prei erbij. Bij de soep. Yes! Of eigenlijk bij de knoflook. Het is natuurlijk nog geen soep. Ik geloof dat ik gegrilde prei... De barbecue, dat is dan weer even een tijdje geleden, in de zomer. Of op een grill, gewoon op een fornuis. Misschien vind ik dat wel één van de lekkerste dingen die er zijn. Moet je wel heel lang laten grillen. Zodat het echt helemaal zacht en zoet is geworden. Anders dan kan het soms, als je net te vroeg van de grill afhaalt, kan het nog een beetje draderig zijn. Iets te hard, dat is niet lekker. Maar gegrilde... Prei, daar doe je me een plezier mee. Ik zet het pannetje ook half hoog. Gewoon rustig laten sudderen. Zo. Dan gaan de champignons erbij. En ik heb geluk, want ze zijn al gesneden. Heerlijk. Die bak ik eventjes kort mee. Ik maak een vegetarisch soepje vandaag. Zoals je misschien al hebt opgemerkt. Je kunt ook lekker... Hollandse garnaaltjes, een beetje zalm, spekjes, als je wat vlees of vis wilt toevoegen. Maar dit gaat ook heerlijk vegetarisch. Je hebt het niet nodig voor deze soep. En met soep raad ik ook altijd aan, maak lekker veel. Je kunt invriezen, volgende dag. Vaak is een koud soepje is ook helemaal niet erg. Is hartstikke lekker zelfs. Of... Je warmt het 's ochtends op. Moet je wel zin in hebben als het vroeg in de ochtend is om soep op te warmen. Neem het mee in de thermoskan. Heb je 's middags tijdens de lunch warm soepje. Ah, kijk, dit is wat ik wil. Weet je wat? Ik zet het vuur wat zachter. Ik kan het even lekker rustig doorpruttelen. Dan gaat er... Water bij en de bouillon. Groentebouillon. Dat houdt het helemaal vegetarisch. Je kunt ook voor kippenbouillon kiezen bijvoorbeeld. Die kruimel ik er overheen. Oh, herfst is echt soepenweer. Er staan natuurlijk ongelooflijk veel recepten voor soep op jumbo.com. Dus daar kun je ook een kijkje nemen. Water erbij. Even goed doormengen. Roeren. Zo. Oh, lekker. Ruikt al heerlijk. Die knoflook ook. Dit laat ik 10 minuutjes ongeveer koken. Deksel. Een klein beetje erop, niet helemaal. En vandaag is het ook de week tegen de eenzaamheid. En er zijn ontzettend veel mooie initiatieven in Nederland. En ook Jumbo doet mee. Misschien ken je het wel. Ze hebben al de Kletskassa. Vind ik echt een geweldig initiatief. Maar nu hebben ze ook Kletspakket. En die ben ik gaan koken. En die heb ik niet alleen gemaakt. Deze
deze maaltijdpakketten, die ken je vast wel. Superhandig. Alle ingrediënten en het recept in één zak. Dit zijn hele speciale kletspakketten. Die maak je voor iemand anders die wel een steuntje in de rug kan gebruiken. Want onder het eten ontstaan vaak de mooiste gesprekken. Maar misschien ook wel tijdens het koken. Deze, die neem ik ook mee. Ik ga een ouderwetse hete bliksem maken. En Colette, die gaat me helpen. Zij is familielid van Jumbo en mede-eigenaar van het bedrijf. En zij weet alles over deze kletspakketten. We gaan aan de slag. Hey Colette. Hey Jet. Je komt als geroepen. Oh. Ik ben aan het koken en ik moet net een eitje snipperen. En aangezien ik zo ontzettend moet huilen van uien, wil jij me misschien wel helpen? Nou, zeker. Zullen we het anders gewoon hebben over die mooie initiatieven waar jij je mee bezighoudt? Vooral tegen eenzaamheid. Waarom raakt het je zo? Waarom houdt dat je bezig? Dat is eigenlijk vooral binnen de supermarkt ontstaan. Ik ben daar vaak en dan zie je echt heel veel mensen die eenzaam zijn. Die heel vaak op een dag terugkomen. Die heel blij zijn met dat gesprekje aan de kassa. En ik dacht van ja, ik wil hier graag als supermarkt en als familie hier graag een bijdrage aan leveren. En zo is het balletje gaan rollen. Jullie hebben ook de kletskassa. Mm-hmm. Dat is toch geniaal. Daar zie je leren we ook heel veel mensen die dan ook wat eenzamer zijn. Die heel blij zijn met dat gesprekje aan de kassa. En, hè, de supermarkt is toch een plaats waar je boodschappen kan kopen, kan doen. Maar ook waar je eigenlijk graag wil zijn. We misschien juist dat laatste praatje nog even willen maken. En daarom dachten we van, nou, misschien moeten we daar toch iets mee doen. Een kletskassa van maken. En ik moet zeggen, daar zie je leren we ook heel veel mensen die dan ook wat eenzamer zijn. En die dan die we kunnen helpen. Top! En nu naar de kletspakketten. Ja, wat is een kletspakket? Een kletspakket is een maaltijdpakket eigenlijk, zoals je al veel langer hebben bij de Jumbo. En nu hebben we ook drie varianten die we kletspakket noemen, omdat daar naast de ingrediënten ook verpakkingen bij zitten. Ja. Je ziet ze hier staan. Het leuke is van mij voor jou, hebben we het ook genoemd. Hè. Het is ook iets leuk om zelf te maken en dan weg te geven. Het is eigenlijk gewoon een cadeautje wat jij aan iemand geeft. Nou ja, dat is eigenlijk ook wel een beetje de bedoeling. Oké, want die doosjes die zijn erbij omdat een kletspakket die maak je voor iemand anders. Je thuis kook je het gerecht, ja. Pakt het in een leuk doosje. Dan loop je naar je buurman, buurvrouw. Iemand die je lief vindt, die misschien een steuntje in de rug kan gebruiken. In de hoop ook een klein gesprekje aan te knopen misschien. Nou, zeker. We zijn er voor elkaar. En ja, we zouden het mooi vinden als Nederland massaal gaat koken voor elkaar. Leuk, ik vind het een fantastisch mooi initiatief. Oeh, lekker dat rozijntje ook. Zoete aardappeltje. Dit kunnen we wel serveren, toch? Lekker. Zal ik ze vullen? Ja. Wat schrijf je erop? Eet smakelijk. Oh, lief. Je ziet, dat is nou echt weer het verschil. Hè? Dat groene, kleine dingen die het verschil maken. Kleine moeite, groot effect. Het ziet er fantastisch uit. Ik ga hem meenemen naar een buurvrouw. Jij ook. Mm-hmm. Zullen we een klein rondje door de winkel doen? Kijken of mensen ook voor anderen koken. Ja, leuk. Wat voor boodschappen ben je aan het doen? Voor de lasagne. Voor jezelf? Ja, voor ons pappersman. Dit zijn de kletspakketten, dus die maak je thuis. Dan doe je in een leuk bakje en dan breng je dan naar iemand anders. Komt er iemand in je op waar je wel zo'n lekker maaltje bij zou kunnen brengen? Ik heb trouwens een buurman die sport alleen. Dus die zal ik denk af en toe eenzaam zijn, denk ik, met eten. Voor mijn moeder of zo, voor mijn vriend. Zou je wel eens een keer voor je buurman willen koken? Dat zou ik misschien wel kunnen doen, ja. Nou, Colette, ik hoop dat we heel veel mensen hebben geïnspireerd vandaag. En dankjewel voor je verhaal. Dankjewel voor het meekoken. Ik ga onthouden meer koken voor een ander. En dat dit kletspakket maar een heel groot succes mag worden. Nou, dat hoop ik ook. Zo. Dat was een bijzondere dag. En die kletspakketten, ik hoop dat daar echt veel mensen gebruik van gaan maken. Ondertussen is de soep lekker aan het pruttelen. Ik zet hem wat lager. Ik ga slagroom toevoegen. Daardoor wordt het lekker romig. Klein tuutje knippen. Hop. Kijk eens. Oh, lekker. Ja. Heerlijk. En nu wil ik de soep heel graag nog een beetje dikker laten worden. Een beetje laten binden.
Dat ga ik doen met maïzena. Maïzena, daar doe ik eerst een klein beetje water bij. Zo. En dat meng ik even tot een papje. Want anders gaat het zo, als ik dat meteen maïzena bij de soep doe, gaat het ontzettend klonteren. Daar komt ie. Dit gaat erbij. En dan gaan we het langzaam een beetje roeren. En dan zien we het langzaam ook wat dikker worden. Ik vind zelf gebonden soep, dikke soep, lekkerder dan dunne soep. Ik maak ook heel graag pompoensoep bijvoorbeeld. Nou, dat is bijna gewoon pap. Daar doe ik heel weinig bouillon bij, zodat het lekker dik wordt en dik blijft. Maar dat is ook het leuke van soep. Doe er wat meer bouillon bij. Als je graag een wat dunnere soep wil. Kan wat maïzena bij, als het wat dikker moet. Lekker joh. Heerlijk. Deze croutonnetjes. Nou, ik denk dat... Hoe heet de chef nou waarmee ik heb gewerkt in de hotelschool? Ik wou dat ik zijn naam nu wist. Maar ik denk dat hij trots op me zou zijn hoe ik deze brunoise heb gesneden. Een hele strenge Franse chef. Ik ben zijn naam kwijt. Ik zou het eens op moeten zoeken. Deze soep, die zet ik uit. De croutons zet ik uit. We gaan bijna aan tafel, maar niet voordat ik heb verteld wat we morgen gaan maken. En dan is het echt mijn laatste dag voordat ik met verlof ga. En ik ga spinaziebroodjes maken met gehakt spies. En die spinaziebroodjes maak ik van pizzadeeg. En ik vind dat helemaal te gek. Want ik heb ongeveer mijn hele zwangerschap zo ongelooflijk veel pizza gegeten. Dus ik vind het echt een topgerecht om mee af te sluiten. En in het pizzadeeg zit spinazie, feta en ui. Ook nog een beetje feta over de gehaktspies. Verse peterselie. Dat wordt mijn laatste gerecht. Maar dat morgen. Nu nog even aan de soep. Kan ik morgen nog een beetje uitstellen. Kijk eens. Heerlijk joh. Als finishing touch doe ik er bieslook bij. Fijn snijden. Ik vind het altijd zo feestelijk om bieslook te snijden. Sowieso een heerlijk geluid, gevoel, maar dat ziet er zo schattig uit. Kijk eens, die gaat bij de soep. Maak ik nog een klein beetje voor de garnering. Zo. Tijd om te gaan serveren. Soeplepel. Kijk eens, lekker warm. Champignons zijn lekker gaar. De prei is gaar. Beetje bouillon. Oh, lekker joh. Croutonnetjes. Nou, het is ook wel een leuk bordje ervoor. Beetje ouderwets. Verse bieslook. Mag ik nog een beetje peper eroverheen doen? Hebben we daar nog tijd voor? Ik hoop het. Kijk eens. Preisoep met croutons van aardappeltjes. Ik ga een hapje nemen.
Ik heb ontzettend veel zin in deze soep. Helemaal vegetarisch. Oppassen dat ik nu niet mijn tong verbrand. Oh, heerlijk van smaak. Oh, die champignons. Die kan nog een beetje kauwen. Even nog een croutonnetje los. Ook een lekkere bite. Echt een lekker soepje voor de herfst. En ook voor de winter trouwens. Dus ik hoop dat je dit thuis ook gaat maken.